Veenendaal, Veenendaal, mijn dorp aan het kanaal. Ik kies mijn eigen woorden, maar ik spreek nog steeds jouw taal. Veenendaal, Veenendaal, mijn dorp aan het kanaal. Ik kies mijn eigen woorden, maar ik spreek nog steeds jouw taal. Dat is andere taal. De beulen ervoor. Hey, goed. Deze. Hallo Anne. Mijn dorp aan het kanaal. Heeft roederen. Stef Bos wordt geboren in Veenendaal. Hij speelt al jong toneel, doet aan cabaret en schrijft liedjes. Stef is vanaf 1991 vooral bekend met zijn grote hit Papa. Want papa, ik lijk steeds meer op jou. Stef woont de ene helft van het jaar in Zuid-Afrika en de andere helft in Antwerpen, waar ik een afspraak met hem heb. Kijk eens aan, meneer Johan. Hoi. Alles goed? Ja, prima. Wat spraken jullie in Veenendaal? Veenendaals? Veens. Veens heet dat dan? Veens. Oké. Het veen heet het ook. En hoe klinkt dat? Het veen, zoals als ik dan vroeger op school zat, Ja. het een ongelooflijke Utrechtse Waar klank. zegt het? Het is eigenlijk Utrechts. Het is eigenlijk Utrechts. En toen ging ik naar Antwerpen en daar heb ik wel een probleem gehad. Want de A van Antwerpen, en dat komt waarschijnlijk door dat een Veens R ook of weer. zo. Nee, de A is ook een A. is ook een plate A. Dus het Antwerps heeft het ook een beetje zo van... Ja, zo is het Antwerps, hè. Dat klinkt maar in de kroeg en dan zit er... Oh, godverdomme, ja. Het Antwerps klinkt eigenlijk... Dat is gal die gespeeld wordt. Het Utrechts... Ja. Man. Hartstikke nasaal, dan gaat dwars door die neus heen. Het is heel veel dat. Ja. En Zuid-Afrika? Het is, als je Afrikaans hoort, alsof je je moeder tegenkomt... terwijl ze eigenlijk 18 jaar is en in de bloei van haar leven. Dus ik werd direct verliefd op die taal. Wat mooi. Ja. En dat werd je moedertaal. Terwijl eigenlijk Veenendaals je moedertaal was. Daar ligt de oorsprong. Ja. Maar als je Afrikaans hoort, hoor je een soort equivalent van je moedertaal. Ons praat dit elke dag bij die huis. Verstaan jij mij, Bikkie? Ja, thuis praat je... Ja. Ook nu je in Antwerpen woont, praat je... Nee, mijn vrouw is Afrikaans, dus... En je kinderen ook? Ik praat met mijn kinderen praat ik Nederlands. Ja? Maar wanneer ons bij die huis is, praat ons Afrikaans. Wat is Antwerpen nu voor jou? Het Veenendaal van Vlaanderen. Ik ben in Veenendaal geboren, maar hier ben ik tot ontwikkeling gekomen. Hoe was dat toen jij hier kwam, qua taal? Maar dat was in het begin moeilijk, omdat het punt is dat ze altijd horen aan je dat je Nederlander bent. Op zijn Vlaams zegt, je kunt u nooit wegsteken. Je kunt je nooit verbergen. De kunst om hier aanvaard te worden is, je probeert ook Antwerps te klappen. Als je het in elk geval probeert, dan hebben ze iets van, allee, hè. Vooruit dan maar. Hij doet het Voordeel toch maar. van de twijfel. Ja. Voor Stef heeft het Veens duidelijk te maken met vroeger. Met Veenendaal als plaats van zijn jeugd. Voor veel streektaal- en dialectsprekers is dit soort nostalgie een belangrijke reden waarom ze hun eigen taal levend willen houden. Maar waar komt toch die hang naar vroeger vandaan? Trendwatcher en cultuursocioloog Karel Rode heeft wel een idee. Hoe verklaar je de toenemende belangstelling voor dialecten? Ze hebben iets authentieks. Ze hebben iets van het verleden voor een boel mensen ook. Ze hebben iets nostalgisch. En dat hebben we altijd wel prettig gevonden. En nu gewoon extra. Want de tijden zijn zo helemaal niet nostalgisch. Nee. Het zijn uitermate turbulente tijden. We weten niet wat er gaat gebeuren in Europa en in Nederland. En dat er heel veel veranderingen komen die niet allemaal even vrolijk zijn. Dat weten we ook. En in zo'n klimaat van relatieve onzekerheid, van relatief veel niet leuke dingen, als ik het even zo kort door de bocht mag formuleren, dan verlangen we zo ontzettend naar iets wat een beetje veilig is. En dat heet nostalgie.
We verlangen steeds meer terug naar wat bekend is. Hoe zien we dat nu terug? Nou, we In doen alle allerlei twee. Hè? uitingen, We ja. willen enerzijds de wereld helemaal over. Precies. Dus we willen naar Bali en we willen naar Milaan en we willen fantastische vakanties hebben. En we weten ook alle problemen van de hele wereld. Dus dat is de ene kant, daar willen we ook niet vanaf. Een heleboel mensen. Maar daardoor is dat kleine dichtbij je, wordt juist daardoor interessanter. Waar zien we dat in terug, bijvoorbeeld? In het verlangen naar Hollandsheid, bijvoorbeeld. Ik hou van Holland, dat is een prachtig voorbeeld. Daar wordt Hollandsheid gevierd. Oud-Hollandse spelletjes. Alles wat je met Holland kan associëren. Onze gezelligheid, onze kneuterigheid. Het zit er allemaal in. Knap. Er is een hele oude sociologische wet die zegt, naarmate we in bredere verbanden gaan leven, niet meer ons dorp, niet meer onze stad, niet meer ons land, niet meer ons continent, maar de wereld, of wij Europa, Europeanen, dan worden je eigen roots. Ja, het kan allemaal wezen dat we Europeanen zijn, maar ik kom wel uit Rotterdam-Zuid, ja. En dat is van mij. En dat is van mij en dat heb ik in ieder geval overleefd en dat heb ik me goed gevoeld. Dat is nostalgie. Dat is Die kleine dingen kunnen je het zo kan kleine dingen zijn, het kan een buurt zijn, of het kan een herinnering zijn, zonder dat je er vaak erg in hebt. En zo werkt het ook met dialect. Dat kan dialect ook zijn. En als het niet heel direct is omdat jij dat dialect kent, dan is het wel omdat je weet dat andere mensen zich daar heel erg thuis in voelen. Wil dat ook zeggen dat je denkt dat zelfs dialecten misschien weer sterker Nou, ik denk dat een krijgen? heleboel mensen die de kracht, de authenticiteit, de vertrouwdheid, de geborgenheid die een dialect suggereert, dat een heleboel mensen dat omarmen. Dat is weer wat anders dan dat ze zeggen, oh, nu ga ik zelf ook spreken. Ze hebben feitelijk het tij tegen, want we globaliseren en zorg dat je niet alleen goed Nederlands praat, maar als het bij voorkeur ook Engels en als het een beetje kan Chinees. Als het een beetje kan. Ja. Maar dat gezegd hebbende heeft het wel een extra waarde. Maar ze hebben tij tegen, maar symbolisch hebben ze tij mee. Zo denk ik dat je het samen kan vatten. Want het aura rondom dialect is mooi en we houden ervan. Veenendaal. Het dorp waar Stef Bos geboren en getogen is. Waarom is zijn verlangen naar deze plek zo sterk? Dit dorp waar ik geboren ben, ligt in een vallei. Het hield zich vaak verborgen in de schaduw van de tijd. De slagvelden, de helden zijn aan haar voorbij gegaan. Het was een dorp van arbeiders, van mensen zonder naam. Ik heb jou ooit verlaten en ik ging de wereld rond. Maar zag alles met de ogen van een jongen uit een dorp. Zo groeide ik naar het licht toe, geworteld in jouw grond. Want je leert jezelf pas kennen als je weet van waar je komt. Veenendaal, Veenendaal, mijn dorp aan het kanaal. Ik schrijf met andere woorden, maar ik spreek nog steeds jouw taal. Veenendaal, oh Veenendaal, mijn dorp aan het kanaal. Van Antwerpen naar Veenendaal. En waarom hier in Veenendaal? Dit is mijn geestelijke Bermuda-driehoek. Je geestelijke Bermuda-driehoek. Geestelijke Bermuda-driehoek. Moeilijk woord voor waar ik een beetje geënt ben, waar ik geworteld ben. De kerk waar we altijd naartoe gingen, de Brugkerk. Dit was de school waar ik toch zeker 16 jaar van mijn leven alle lokalen heb gezien. Van de kleuterschool tot de middelbare school. En daar was het geboortehuis. Dus het was allemaal op loopafstand van elkaar. Dat is zo jouw hoort een dorp hele ook jeugd te heeft zijn. zich hier afgespeeld eigenlijk. Ken je nog specifieke woorden of uitdrukkingen uit Veens? Woorden die zo hier in deze streek en richting Renen voorkomen, is bijvoorbeeld iets voor een heuveltje, is een huggie. Een huggie? Huggie. Armetierig was ook een woord wat we hier heel veel gebruikten. Man. Het is hartstikke armetierig. Ziet die gozer nou lopen daar met zijn broekje aan? Wat moet hij nou zo hard lopen? Je gaat vanzelf wel dood. Weet je wat ik me ook nu besef, Johan? Er zit een nasaliteit in mij. En ik besef nu wij hier staan te praten, werkelijk besef ik, dat komt natuurlijk uit dat verduivelde Veens. Dat heeft zo'n stem en dan ga je al automatisch een beetje door je neus praten. Toen ik jou voor het eerst sprak, hoorde ik wel jouw accent. Waar jij nu zelf mee geconfronteerd wordt. Ja. Maar omdat ik jou ken uit shows en liedjes, daar ben je toch anders.
daar ben je volgens mij heel erg bewust bezig met het niet gebruiken van het dialect. Ik denk dat ik dat op de toneelschool heb geleerd. Dat werd er bij ons ingeramd. Omdat veel Vlamingen in Antwerpen op de toneelschool kwamen met echt een andere taal aan. Het West-Vlaams of het Limburgs of het Antwerps. En wij moesten algemeen Nederlands spreken. Voor de acteurs belangrijk op een podium met een tongpunt R. Nou, die kende ik niet. Ik had een huig-R uit het Nederlands. En zeker vanuit het Veens. Toen wij zijn zo lui in de taal, weet je, van... ik zou Veens praten. Nou, die praat die zit ergens boven in mijn huig, die R. En wij moesten in Antwerpen leren praten. De R. Praten met die tongpunt R van voor op de tong. Zodat je tot achter in de zaal verstaanbaar bent, ook zonder microfoon. Dat is nu geen school meer, hè? Notariskantoor. Dank u. Stef en ik gaan nog even binnenkijken in zijn oude school. En dat roept bij Stef herinneringen op aan zijn jonge jaren in Veenendaal. Buiten zit je een liedje te zingen over Veenendaal. Je praat vol passie over Veenendaal. Waarom woon jij niet weer in Veenendaal? Ik heb het idee dat je in het leven niet terug moet. Ik vind het ook een beetje mensen die bijvoorbeeld hun oude liefde terug willen zien. Hun oude schoolliefde. Dat is leuk voor een televisieformat. Maar dan denk ik, zoek iets anders. Die ken je toch al? Ja. Weet je, waarom moet je altijd naar hetzelfde restaurant en dan ook nog hetzelfde gerecht willen hebben? Ik denk dan van nou, Veenendaal, dat neem ik toch wel mee. Maar ik wil ook nog wel kijken wat er ergens anders op de wereld gebeurt. Wordt naarmate je hier langer weg bent het gevoel van nostalgie sterker? Misschien ben ik weet het niet, misschien ben ik nog, misschien ben ik iets te jong om daar iets over te zeggen. Ik voel... Maar de manier waarop je over Veenendaal zingt, dat gebeurt toch niet voor niks op dit moment ook? Ja. Ja, eigenlijk wel. Weet je, als je de vraag zo stelt, als ik er goed over nadenk... Ik had dit 10 jaar geleden, had ik zo'n nummer nooit gezongen. En het feit dat we opeens zeggen, we zetten het orgeltje daar neer... er staat nog geen muziek op en ik begin het te zingen... en dat het natuurlijk komt, dat betekent wel dat er iets in mij zit. Anders zou dat niet lukken. Ja, ik denk het wel, maar het ligt er maar... Ja, als je heel ver van je roots afgaat, dat voel ik ook wel eens. Bijvoorbeeld in Zuid-Afrika. En ik zit tussen Engelstalige mensen. Ik zei laatst tegen mijn vrouw met oud en nieuw, opeens voelde ik me heel alleen. Dat je even zo tussen mensen zou willen zijn die je eigen taal spreken. Dus wat ik aan het einde van het liedje zing, dat klopt ook. Dat naarmate je verder van huis bent, verder moet je juist weten waar je vandaan komt. En misschien is dan de hang daar naartoe misschien wel sterker dan 10, 20 jaar geleden. Ik praat ook veel met mijn vader. Ik wil weten hoe zijn leven is geweest. Omdat het iets vertelt, als ik vragen heb over mezelf... kan ik die alleen maar beantwoorden voor een deel. Over waarom ik denk wat ik denk of voel wat ik voel... door te weten waar ik vandaan kom. Zo simpel is het. Je kunt bij een psycholoog of een psychiater gaan zitten, met alle respect. Maar de beste psychologen zitten vaak in het dorp waar je vandaan komt... als je jezelf in kaart wil brengen. Moet je je ouders kennen, ook al verafschuw je ze. Je moet ze proberen te begrijpen om jezelf te leren verstaan. Ik ben in Nijkerk op de jaarlijkse Boerenmaandag. Is dit nu, net als dialecten en streektalen, uitstervende folklore of levende cultuur? Waar is die Boerenmaandag voor? Nou, dat komt van alles van de mat, hè, want elke maandag was die mat. Ja, vroeger? Ja, vroeger, maar ja, nu nog altijd niet meer. Dus we hebben 1 keertje op een Boerenmaandag. Oké, geeft ook een beetje een nostalgisch gevoel? Ja, ja. Zo'n dag als vandaag, hè? Is dat belangrijk voor Nijkerk? Ja, ik denk dat het een traditie is en dat het wel heel goed is dat het in stand gehouden wordt. Maar wat is dat dan, dat in stand gehouden wordt? Is dat nostalgie of is dat... Ja, nostalgie. Ja? Nu de koetjes, de schaapjes, ja, de trekkertjes die zo meteen weer langskomen. En ja, van buitenaf wordt er ook tegen aangekeken van ja, het is een drankfeest, zeg maar. Een soort Koninginnedag, hè? Ja, een soort Koninginnedag. Maar ik denk dat voor de echte Nijkerkers dat dit toch meer is dan Koninginnedag. En wat is dat dan meer? Ja, het gevoel dat je Nijkerkers onderling, die elkaar ook een heel jaar zie je elkaar af en toe niet. En op Boerenmaandag zie je elkaar.
Heb je wat kenmerkende woorden of uitdrukkingen uit jouw dialect? Weust. Hoe? Weust. Ja, woest. Nou, niet woest, maar meer, weust. Hoor. Ja, weust. Maar ik dacht dat betekent woest. Nee, dat is wat anders. Woest is agressief, maar weust is meer, hoe zeg je dat? Met je aanpakken. Aanpakken, gewoon dat zeg maar. Weust. Ja, weust. Oké. Ja. Gloze kleden. Die? Gloze kleden. En dat betekent? En dan binnen vitrages die voor het raam aan. Maar jij praat plat dialect ook, of niet? Soms wel, soms niet. Wanneer wel en wanneer niet? Ik slaap niet, ik wakker ben wel. Ja. Maar jullie hebben ook allemaal dezelfde shirtjes aan. Ja. Yeah. We zitten in een band. Oh, jullie hebben een bandje? Ja. Ik ga vanmiddag hier Niet vanmiddag ook. Oh, jullie, en zingen jullie dan ook in dialect? Ja. Ja. Ja? Ja. Jullie zeggen dat ook meteen heel trots. Ja, natuurlijk. Het mooiste wat er is. Je eigen taaltje, dat is toch heerlijk. Ja, je eigen taaltje, dat is toch heerlijk. Nou, daar is niet iedereen het zomaar mee eens. Jo Ritsen, voormalig minister van Onderwijs, denkt daar genuanceerd over. Hoe staat hij tegenover streektalen en dialecten? En wat heeft hij nog met het Heerlens, de taal van zijn jeugd en zijn ouders? Mijn ouders waren beide echte Limburgers. En we spraken vanzelfsprekend Limburgs thuis. Dus ik ben dus helemaal, mijn roots zijn echt gewoon in het dialect. Nou, wanneer ik bij jullie kom, die ook plat praten, dan doe ik dat ook. Dan ga ik dat ook doen. Ik vind het heerlijk om dialect te spreken. Het is echt gewoon nog altijd mijn moederstaal. Mijn verhuizing van Limburg op 17-jarige leeftijd naar Delft was een grotere cultuurshock, ook door taal, dan vervolgens het verhuizen van Delft naar Bangladesh. Ik had me niet gerealiseerd toen ik naar Delft ging dat daar ook eigenlijk een ander Nederlands werd gesproken. En ik vond het dus buitengewoon confronterend in die eerste maanden dat je daar echt gewoon bleek van een andere stam te zijn. Dialect spreken is particulier. Dat moet je dus willen, moet je kunnen, ga je gang. Overheid, daar blijf je buiten. Ga dat niet stimuleren, want dat is het stimuleren van het verleden. En dat is niet in het voordeel van de samenleving. De toekomst ligt in openheid en mobiliteit. We zijn onderdeel van een veel grotere gemeenschap. Nostalgie natuurlijk heeft zijn plaats, maar ook die plaats moet wel voortdurend ook als het ware in het brede perspectief worden geplaatst. En dan moet je zeggen, Europa was het Europa van de dus nu 25 talen. Voor een Europa van de toekomst zullen we dus naar 1 taal toe moeten. Ik heb hier Der Turmbau zu Babel. Dat is een 4-delig boek waarin de hele taalontwikkeling beschreven is. Dan is er hier zo'n prachtig schema. De eerste mensen zijn dus uitgezworven over de wereldbol. En in dat uitzwerven zijn hun talen die ze spraken zich gaan wijzigen. We maken dus al die omzwervingen. Dan komen we dus aan zo'n 40 verschillende categorieën. En 1 daarvan is het Europese. Maar Europese, dat weten we, zitten sowieso 25 talen van de Europese Unie in. Binnen die 25 talen van de Europese Unie, geen misverstand, heeft niet alleen het Nederlands zo'n, 200, 300 dialecten. Maar ook het Frans natuurlijk en het Italiaans en al die andere. Dus bij wijze van spreken, je kunt boeken vullen die hierbij aansluiten. En dan kom je dus bij het Heerlens uit als een micro onderdeel van het geheel. En dan moet je ook zeggen van, als je daar zo naartoe kijkt van, dat is niet zo'n lang leven meer beschoren, met alle moeite die men zich daarvoor doet. En overigens dan ook wel zeker met het punt van, de overheid heeft hier geen taak, zeker niet om dit te bevorderen. En de politiek moet hier dus zeer verre van blijven, want dat was het verleden. En we gaan naar een toekomst toe waarin het weer bij elkaar komt. Ik ben weer terug in Veenendaal en ga met Stef Bos op bezoek bij zijn vader, die bijna 90 is. Ze maken een boek over het Veenendaal van toen. Met foto's van vader en tekst van zoon Bos. Samen bekijken we de dia's van vroeger. Die is nou 7 jaar geboren, dus nou, dat is
Gert was de oudste, geboren waar hij zijn als 19. Nu zijn jullie samen bezig met een boek over Veenendaal. Hoe komt dat? Nou, dat Stef op een gegeven moment tot de conclusie kwam dat al die dia's er stonden op die zolder. En ik deed er niks meer mee. Uw eigen dia's? Ja, mijn dia's. En hij zei, ik wil het eigenlijk wel eens een keer gaan uitzoeken. En hij zou het gaan kijken waarschijnlijk. En toen bleek dus dat er best een verhaal aan vast te knopen was. Een stuk levensverhaal. Want het is natuurlijk een stuk van mijn leven geweest, van mijn vrouw en van mij. Tot wanneer heeft u foto's gemaakt? Tot het sterven van mijn vrouw. Oh, dat was het moment dat u gestopt bent? Dan ben ik gestopt. Ik heb geen foto's meer gemaakt na die tijd. Helemaal niet meer? Nee. Ik zag geen taak meer om foto's te gaan maken. Misschien van de kleinkinderen, dan misschien dat ik er niet spijt van heb, bij wijze van spreken. Maar ik had er geen zin meer in. Ja. Ik vind het een prachtig iets dat nou een stuk van ons leven door hem beschreven wordt, zoals hij het ziet. En zoals ik het gezien heb. Alleen ik heb het gezien via het oog van die camera. En hij ziet het op zijn manier. Ik zat al 2 jaar met die beelden in mijn kop. Omdat vroeger moesten we er altijd om lachen, om die dia's. En opeens zag ik ze en toen dacht ik van, hij heeft een paar te gekke beelden gemaakt. Een hele paar mooie foto's. Dus die artistiek ook vind ik heel interessant zijn. En toen dacht ik van, hij wordt 90. Ik zei, wat zou het fantastisch zijn om met mijn vader een boek te maken. Terwijl ik zo in die tijd gezogen werd, ontstond er een soort nostalgie. Zo, maar met vreemd genoeg een verlangen naar de toekomst. Dat klinkt heel tegenstrijdig. Ja. Weet je, dat je meer en daarom is het fijn om het met mijn pa te doen en dat hij er ook nog is. Weet je, dat je dat kan zeggen. Dat ik opeens zag uit wat voor nest ik kom. En het is een soort eerbetoon aan misschien nog veel meer dan het liedje Papa, aan mijn vader. En indirect eigenlijk, dat we met z'n tweeën een boek hebben gemaakt en een ode aan mijn moeder. Ja, zeker. En ik kijk iedere avond even naar een paar foto's van mijn vrouw voor ik ga slapen. Omdat wij hebben het goed gehad samen, een goed leven gehad. Dat lied wat je voor je vader hebt gemaakt, Papa, heb jij dat ooit wel eens in dialect gezongen? Ja, ik denk dat ik Papa sowieso. Je zat wel eens een keer in de zaal gezeten en dan was het heel raar, omdat dan komt dat nummer heel dichtbij. Ja. Maar in zo'n situatie heb ik nog nooit een liedje voor jou gezongen, denk ik. Nee. Ik heb dezelfde ogen, krijg jouw trekken om mijn mond. Vroeger was ik driftig, vroeger was jij driftig, maar we hebben onze rust gevonden. En we zitten naast elkaar en we zeggen niet zoveel. En voor alles wat jij doet, heb ik hetzelfde ritueel. Oh papa, ik lijk steeds meer op jou. Vroeger kon je streng zijn en ik heb jou soms gehad. Maar jouw woorden, ze liggen nou op mijn lippen. En ik praat nu zoals jij vroeger praatte. Maar papa, ik lijk steeds meer op jou. En jij gelooft in God, dus jij gaat naar de hemel. En ik geloof in iets, dus we komen elkaar na de dood misschien nooit meer tegen. Maar papa, ik hou steeds meer van jou. Moet ik je nou een kus geven? We gaan elkaar een kus geven, want het gaat er vandoor, jochie. En de liefde is wederzijds.